Minke. Dorie. Ken je over hoe je verlies? Jawel. Daar heb je moeite mee. Oh, dan wil je wel geniezen. Minke. Minke. Wat zit daar op je t-shirt? Ik is het net lezen. Altijd rempen, hè? Altijd. Ja. Want er wie op een gegeven moment dit hier weer een bijzonder moment. In maaien. Ja, dat ben ik hier. 80 jaar ben. En 60 jaar lid. 60 jaar. Ja, ze is 60 jaar lid. Eerlid. Trudy. Maar jou binnen er dus altijd. Ja. Nou, dan mag er raar gaan als ik er net ben. Ik ben er altijd. Ja, En omschreeuw dat gevoel eens. ja ik weet het. Ik vind het een mooi sport. Vond vroeger ook altijd mooi. Ik denk 16 jaar al opkwam. En hoe is de sfeer hoe het algemeen op deze jong? Ja, leuk. Ja. Zo mooi is waar. Ja, nooit Rudy. Nee, zo mooi is waar. Wat is de gemiddelde leeftijd van deze ploeg? 82. 71. En de rest? Nou, een stukje wat in de 60. Alleen nog, nee, onder de 60 denk ik. Gaat het altijd goed op een jong? Ja, er zijn wel eens wat blessures, maar... Plinier En met ben jij pinkje het, hè? brutsen, dus ja. Peker en pinkbrutsen. Peek en pinkje. Zij had de pinkbrutsen. Maar voor de rest hebben we geen trammeland. Maar je doet er net meer op een bal, dat soort vragen. Net zo volle spoor. Nee, En we smessen ik net. nee. Die kracht hebben we net. Ja, Dodo staat altijd bos even met het handje omheen. Ja, dat krijg je doorheen. Dat de krek doorkomt, dat nemen we dan een japkebaltje. Ja, en er voelt me nog één ding op het spul van Japke. Nou. De NAM. De namen. Ja. Van Japke of... Maar je had al net in de gaten. Nee. Minke. Marianne. Minke. Heike. Jo, ze is al die keurig netjes naar waar je de bal te spelen. Oh, ja, Trudy. Ja. Ja. Maar ze is echt wel eens in de war met hem. Ja, als de zij is in het vak staan, dan had Dan ze is zo'n ze strijd wel bij de kap en Ja. die bellen helemaal Nee, niet. die ben er dan. En volgens mij heeft de voorzitter echt nog een liedse verrassing. Zeker. Begin die maio al even thuisprutsen. Toen Ja. zijn er wel weer dus 80 jaar werden geweest en dat is 60 jaar lid van onze vereniging. Toen gingen we die al even in de blog zetten en de dinerbon en wist ik eerlid worden van de vereniging. Maar ik denk van de Jonas nog even wel een bosje blommen. Dus ik wees een honderd van mij nog een keer lotwensen met deze prachtige prestatie. Dank u wel. Bosje blommen. Ja, dank u wel. En dan hoop ik dat alle leden natuurlijk 60 jaar lid worden. hè, Want dat is wel heel goed. Even een applaus. Ja. Mooi. Geweldig. Tegen het dank en nog een heel soort willen al hier. Ja, dank u wel.